Verdeel het haar in 3 delen. Ik begin met het middelste deel. Die verdeel ik in 2 en van de bovenkant maak ik 3 strengen. Hierin maak ik een 3 strengen opvlecht. Steeds de buitenste pluk onder eentje door. Aan de linkerkant pak ik er een strookje bij en samen gaan ze onder eentje door. Datzelfde doe ik ook aan de rechterkant. Klein plukje erbij en samen er onderdoor. Probeer heel losjes te vlechten. Aan het einde vlecht ik hem gewoon met 3 strengen door. Ook aan de rechterkant pak ik de pluk in 2, de bovenste pluk verdeel ik in 3 en daarin maak ik ook een 3 strengen opvlecht. En ook aan de linkerkant heb ik een vlecht gemaakt. Dan ga ik de vlecht voorzichtig lostrekken. De vlechten vlecht ik losjes met elkaar samen. Nu nog even het elastiekje wegwerken. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!